Wij zijn Romy en Laura. En ons liedje het weken afgeteld. Nou, wij vinden dat Nelly Kessels een leuke avond verdient. Omdat hij als jurylid we zien tijdens de liedjesavond en ondanks dat ze al heel veel jaar geen lid meer is van de carnavalsvereniging, toch altijd voor alles en iedereen klaar staat. Het is al laat, dus het is de vraag of ze nog wakker is, maar we staan voor het huis van Nelly Kessels in Beringen. Hoi hoi. Hallo. We zijn op pad voor All You Need Is Vastelavond. Ja? En we zijn op zoek naar Nelly Kessels. Ja, dat ben ik. Dat is de goeie. Ja? Mogen we Kom binnenkomen? in, zeker. Dank je. Kom maar door. Als er hulp nodig is bij het einde of ander, stonden ze zeker niet vooraan, maar als er werd gevraagd om te helpen, stonden ze altijd voor iedereen klaar. Heb je enig idee wie jou een leuke avond zou willen bezorgen in het begin van 2019? Want daarvoor zijn we hier. Geen flauw idee. Nee? Echt niet. Ik zou niet weten waar het vandaan moest komen. Nee. Ja, het item heet All You Need Is Vastelavond. Ja? Dus iets uit de carnavalswereld. Ja. Ja. En ook met een hobby van jou jureren. Ja, dus of van de Laura Dame en Ja. en Roy. Ook wat leuk die meiden. Ja, Ja. enig. Ja. Heb je enig idee waarom dat ze jou deze avond willen bezorgen? Ja, we zijn wel altijd bij het carnaval betrokken geweest en nu niet meer zo actief deelgenomen als we gedaan hebben, maar ja, nee, ik ben helemaal verrast, dus Nou, leuk. vertel er eens. Nou, zij zei van ja, Nelly zat in de jury en ja, we willen haar gewoon heel graag een hele fijne avond bezorgen. Dus Wat kaartjes voor het P&M Liedjesfestival. leuk zeg. Oh, hartstikke bedankt. Ja, enig. Ik zit er twee met het echte carnavalsgevoel, dus dat is wel herkenbaar, joh. Dus dat is erg leuk. Nou, en leuk om naar te kijken dan. Ja, ik vind het superleuk dat ze zich zo, ja, eigenlijk voor die vrouwen hier. Wij, Romy en Laura, wensen u een geweldige start van 2019. En hopelijk zien we ons op 12 januari op P&M Liedjesfestival in Kessel.